Marius Ola, waar zie je dat? Vooruit me waren hier op Strukland te zijn. We hebben hier een best gewaagje vleeuw, nu bij mij zijn we terug. Van juist samen bij de 19e, dat is bij Weihnachten. En dat is waar ik nu best wel van reden. Weihnachten. Was jullie worden vrouwen, wat meint Weihnachten? Wat is het over Weihnachten vieren? Wat moet je zeggen? Want jullie kennen worden vrouwen, als ik ken, wat moeten die zeggen? Wat meint Weihnachten? Weet je, Weihnachten is een zeer fijne tijd im jaar. Mensen geven geschenken en krijgen geschenken, wat veel eten. Komen met families toe en vrienden en zo wieder. Dat is zeer fijn. Ja, dat we ons kan zo einigen in de lijn komen en de goede tijd hebben. Maar ik wil bloß zeggen dat das grootste geschenk wat jemals is in deze wereld neerkomt, dat is van Himmel gekomen. Gott heeft zijn Zoon, den einzigen Zoon wat hij gehad heeft, den heeft hij in de eerd geschickt. Dat hij hier zo mens worden en hij heeft hier 33 jaar bij eerd geleefd. En hij heeft am Christ gedeeld. Dat wie kan geraad zijn. En dat geschenk, dat wil hij ons alle geven. En deze Weihnachten is mijn wens en gebed dat wie kan dat geschenk aannemen en Jezus de staat en leert, hij klapt aan en hij wil het ons nemen. En dat wordt je bij zo fijn zijn, want we würden Jezus aannemen, den ons nemen. En dat we kunnen andere mensen dat geschenk openbaren, anderen ook weiter laten. En dat we deze Weihnachten kan zo Weihnachten vieren dat Jezus geëerd wordt. Gerade het geschenk hebben we niet aannemen als Jezus. En deze week heb ik nog Walter Nevelt, een zeer fijne prediger, en hij zegt, Gott schenkt ons den Odem, alle dag. En die dag wat hij ons den weg neemt, dan zijn we hier weg. Ohne Gott hebben we nichts doen. En met Gott kan we alles doen. En we gaan via de zeer zware tijden, entweder krankheid of onder dingen onze families, hier en daar en daar, alle wegen. En doch, Gott heeft ons versproken, hij wordt alle dag met ons. En ik weet dat mensen die hebben gezegd, maar in de werk van Jezus of God reden dat, daarvoor we zijn nog niet klaar. En de werk braucht we niet. Maar ik wil één ding zeggen, we brauchen God alle dag. We verlangen dat Gott ons voor alle dag zegenen en beschützen en lenken. En ik wil dus ons alle motor spreken en zeggen, wel we Jezus aannemen deze Weihnachten, van der krijg is de tijd. Wel we dat niet abschuiven. Eins zu machen vielleicht sein, und dort habe ich auch selbst so gedacht, wenn uns und Futter hier heute nur, dort ich mal aufdrehen. Immerhin, eins zu sein, vielleicht, wenn ich Jesus annehme, dort habe ich noch Zeit. Nu krijg ik post mir dat niet, wegen ich habe geschafft, dann muss ich anders Business treiben, geschafft treiben, wenn ich ein Christ bin als nu. Und, aber weet je wat? Den dag ook andere dingen, vielleicht dingen wat we doen, wat ons schijnt en wat vielleicht niet graag zijn. En die moeten we dan maar opgeven. Maar ik weet eigenlijk zijn, wanneer ons van eerst morgens wordt gezegd worden, van der klok 12 uur was gestorven. Waar moeten we ons leven dan die dag doorbrengen? Moeten we dan al ons beste proeven en Jezus aannemen en dat de Seiligkeit aannemen. Zijn genoten, zijn lijf, wordt we onze vrienden en geschwister alle zijn, wat goed we ons zijn. En dan wordt we bis straks weer levens voor immer hebben. Dat is wichtig. Weet je, morgen is ons niet garantiert. We worden sterven vielleicht van der, dat weten we niet. Maar wat ons zeggen is dat we nu krijgen, we dit hier niet, die leeft. En we gaan die gelegenheid dat ondernemen. En ja, deze Weihnachten, ik hoop we kunnen alle Jezus zijn Geburtstag vieren en dan denken, wo ze we Weihnachten hebben. En ik mag je alle een schöne Weihnachten wensen, Gott zijn Segen. En dat een zeer schönes nieuw jaar, want Gott ons Segen deed met een nieuw jaar. En ja, ik wil dat zeer veel gleichen, dat we ons
al die vrienden wat ik nu gemerkt heb aan het internet, durch meine Groups und so weiter, dat wir uns noch mal können alle am Himmel sein. Und das habe ich, wenn wir das annehmen, Johannes 3,16 sagt dort, also hat Gott die Welt gelebt, dass er sich eingeborenen Sohn schenken hat, dass all die, die am Glauben waren, nicht verloren gehen, die wollen das ewige Leben haben. Und das meint nicht bloß Mennoniten oder nicht bloß Inheimer oder dunkle Menschen, die ganze Welt. Das sagt alle, dass alle, die an den glauben, die wollen nicht verloren gehen, die wollen das ewige Leben haben. Weil die das als frei, das können wir annehmen. Jesus schenkt uns das, und wir haben bloß Frauen. Und den Tag, diese können nur dort, wie sterben sind, da stehe ich an der Ewigkeitsschwal. Und dann ist keine Trägung, dann ist alle geworden. Was dann geworden ist, ist geworden. Und ja, mein Wunschgebet ist, dass die können alle Jesus nur folgen, Jesus am Herzen nehmen, und Weihnachten feiern, und Gott loben und preisen. So hat alle eine schöne Zeit. Dankeschön.